Nou, weer met vol. Ja, dus. Hoi, Laura. Kom lekker binnen. Ga zitten. Wij wilden even met jou praten. Voel jij je goed op school? En in de klas? Dus je voelt je wel veilig hier? Nou, dat vinden wij heel fijn om te horen, hè? Maar wat ik dan wel een beetje gek vind, is dat jij gisteren in jouw vriendinnen-appgroep schreef: ik haat school. Want dat heb je geschreven, hè? In je appgroep. Ik haat school. Weet jij dat nog, dat je dat schreef? In je appgroep? Laura, wij weten nu eigenlijk niet met wie we nu praten. Is dit lieve Laura die leuk meedoet in de les, of is dit boze Laura die school haat? Ja, en wat bedoel je daar precies mee? Ik haat school. Bedoel je dat je de lesstof pittig vindt, dat je hard moet werken? Of bedoel je dat je alles en iedereen haat? En dat je overweegt om een automatisch en herlaadbaar wapen te kopen om alles en iedereen dood te schieten? Of heb je dat al? Een automatisch en herlaadbaar wapen met geluidsdempers en camouflagekleding en een plattegrond. Als jij een schoolshooting overweegt, wil je ons dat dan eerst even melden? Dat zouden we heel erg op prijs stellen. Maar als jij hier ineens opduikt in camouflagekleding met een automatisch en herlaadbaar wapen en alles en iedereen doodschiet, dan zouden wij wel heel erg teleurgesteld zijn, Laura. En dan zou je misschien van school moeten. Hoor je dat? Van school. Want een schoolshooting, dat willen we echt niet hebben. Dat is echt heel slecht voor onze naam. Snap je dat, Laura? Nou, ga maar weer lekker terug naar de klas, hè? En lekker spelen, meis. Nou. Goed gedaan, Johanna. Jij ook, Berichtje. Dank je voor je support. Thanks. Taco. Hi. Ga lekker zitten. Wij maken ons een beetje zorgen over jouw postgedrag op Instagram.